Vrijdag 13 januari is het weer zoiets, het PNM Liedjesfestival. Dit jaar in Boulder. En ook deze artiest duidt met. Wie vult het mij al te mogen vertegenwoordigen op het Liedjesfestival? Ja, wij zijn er eigenlijk al een beetje gewend, hè? Dus wij doen al voor de 6e keer mee. En we hebben al 4 keer het PNM-festival mee blijven lachen meemaken doen. Dus het begint gewoon te werken. En kom je dan ook met andere verwachtingen heen en toe dan de andere 4 keer? Wij leven van dag tot dag. We weten niet wat er gisteren is gebeurd. En wat vandaag gebeurt, moeten we maar afwachten. Dus verwachtingen hebben we niet. Vooral veel plezier maken. Dat is het belangrijkste. Dat is het belangrijkste, ja zeker. En blijven lachen, is dat een levensmotto? Of is dat iets wat je aan iedereen mee wilt geven, dat ze dat moeten doen? Nou, wij zijn hier met een neef, Geert en ik zijn, ik denk al bekend, dat is aan ons al te zien, 25 jaar geleden is een beetje begonnen, 25, 30 jaar geleden. Toen deden we mee met de vriendengroep de Knutsoren en ons eerste nummer wat we brachten was Blijven lachen, dat was de titel van het liedje. Ja. En daar zijn we op een gegeven moment mee gestopt. En toen zijn we 6 jaar geleden, hebben we wat jonge gasten erbij gevat. Dat is ook goed te zien. Ja, dankjewel. En toen hebben we gezegd aan de bar, als we nou eens gewoon meedoen met z'n vieren en we noemen ons gewoon Blijven lachen naar onze eerste hit. Dus zo is het ontstaan. Nou goed, het is in ieder geval op een lief geschreven, want je doet ook eigenlijk niks anders dan blijven lachen. Blijf dat ook vooral doen. Terug naar een nummer. Vive het leven, is dat een overtreffende trap van Vier het leven? Ja, dat klopt. Het is eigenlijk in de coronatijdje ontstaan, maar we hebben vorig jaar niet meegedaan. Het nummer lag nog op het plankje. En bij ons leed een stamkroeg, café De Heren van Meijel, als we een beetje reclame mogen maken. En die als motto Vier het leven, maar we hebben tegen Rudy Gommans gezegd, ja, moet er een schepje bij. Ja. Wij doen Vijf het leven. Dus iedere keer als we proosten zeggen we Vijf het leven. Vastelovend vier het niet van hey gezellig man. Het is meer dan dit en meer dan dat, kom neem het er nou van. Er moet dit jaar een chupje bij, of niet, wat ben je jij? Het maximale en dan er nog wat bij. Wat nou samen genieten van. Energie is weer top, niveautje erbij.